Goedemorgen. Goedemorgen. Dat is Martin. Ik ben Martin, ja klopt. Ik ben de omroeptaxi. Mooi, ja geweldig. Dat woest om mijn omroeptaxi, hè? Ja klopt, want oors kom ik net op squallen. Ik maak een heel jouwerta, dus op de fiets wordt sowieso neer. Dan hier ik van hem al heel betierd bij man. Ik kan nog een tentamen en die maakt eigenlijk helje van mijn propperdeuzen. Dus ik maak eens wel hinnen. We stappen even uit de auto. Goedemorgen, Janko. Dat is Janko, of net? Ja, goedemorgen. Dan heb je de omroeptaxi. Ja, dat kwam ons geroepen. Ik ga om 12 uur hak ik samen en daarna dan mogen we naar Delft. Als naar Delft mag voor de studie, wat voor studie is dat dan? Werktuigbouwkunde. Ja, nou dat is een oefenexamen. Ik ga de oefenen, dus het moet wel goed komen, maar ja, we zullen het zien. Winterplak. Ik ga een mooie reis van, ja, Ja, wie is zo best is wat. weer gezellig. Ik hoop wel dat je in weer thuis komen. Ze bent tevreden, het bent tevreden passagiers, denk ik.